Crisis in Goes. De partij Nieuw Goes stapt plotseling uit de coalitie. De partij zegt geen andere optie te hebben. Ze voelen zich niet serieus genomen. En verder in deze Zeeland nu. Vrouw aangehouden voor steekincident. En bekeravontuur Hoek snel voorbij. Goedenavond. De partij Nieuw Goes stapt uit het dagelijks gemeentebestuur van Goes. De partij voelt zich niet serieus genomen door een deel van de partijen waarmee samengewerkt wordt. De coalitie heeft nu geen meerderheid meer. De verbazing is groot in Goes. Gisteravond tegen middernacht liet de partij Nieuw Goes in een brief weten uit het gemeentebestuur te stappen. Ze voelen zich niet serieus genomen, zegt de fractievoorzitter. We zijn uit de coalitie gestapt omdat we ons niet meer thuis voelen in de manier van werken van deze coalitie. We voelen ons toch enigszins buitengesloten de laatste tijd. Er werden van tevoren werden er soms wel eens afspraken gemaakt waar wij dus als Nieuw Goes niet in gekend werden. Dat de partij Nieuw Goes zich zo gefrustreerd voelt en nu opstapt, komt voor de andere partijen in de coalitie als een verrassing. Het is een teleurstelling en een grote verrassing dat dit gebeurd is. Hoe kunt u daar zo verrast over zijn? Er worden zoveel verwijten gemaakt. Nieuw Goes voelde zich al langere tijd helemaal niet serieus genomen. Ja, ik herken me niet in de verwijten die zij in een brief opstellen. Ik vind het jammer dat die verwijten niet eerder aangekaart zijn, zodat we met elkaar konden bespreken hoe we daar een oplossing voor eventueel voor konden bedenken. Dat is niet gebeurd en we vinden dat wel een hele grote teleurstelling. De overgebleven coalitiepartijen willen met elkaar door, zeggen ze. Of er dan een andere partij aansluit bij het gemeentebestuur en welke dan, daar wordt de komende weken in spoedoverleggen over gesproken. Na de troonrede en de miljoenennota zijn de meningen verdeeld. Waar het Zeeuwse bedrijfsleven overwegend positief is, is de grootste partij in de Zeeuwse Staten, de BBB, een stuk kritischer. En hoewel het voor politici en bestuurders een belangrijke dag was, heeft niet iedere Zeeuw naar de koning gekeken. Nee, ik heb niet gekeken. Nee, dat heb ik niet. We waren lekker aan het fietsen hier. Dus nee, ik heb alleen maar de samenvatting gezien. Nee, ik heb niks gekeken. En zelfs burgemeester van Sluis, Marga Vermu, heeft hem slechts gedeeltelijk bekeken. Nee, wij hebben ook gewoon een agenda. En op dinsdag collegevergadering en allerlei andere afspraken. Dus dat wordt lastig om het helemaal te kijken. Het Zeeuwse bedrijfsleven heeft wel gekeken. Want iedereen heeft een portemonnee. Maar die portemonnee moet ook gevuld worden. Nou, ik vond het heel erg positief dat onze koning aandacht gaf aan de welvaart. En dat hij zei heel duidelijk dat het bedrijfsleven de basis vormt voor onze welvaart. En dat is natuurlijk ook zo. Dus het werd wel tijd dat dat eens een keertje goed gezegd werd. Aandacht voor het bedrijfsleven dus. Maar hoe zit het met het appeltje voor de dorst voor de burger? Armoedebestrijding, dat is natuurlijk wel heel belangrijk. Als er zoveel kinderen zonder ontbijt naar school gaan, is natuurlijk wel heel erg. Ja, dus dat vind ik wel een hoofdpunt, zeg maar. Dat de gewone mens wat meer zijn boodschappen kan doen. De armoede. Ja, dat vind ik belangrijk. Heeft u daar zelf ook mee te maken? Daar heb ik zelf niet mee te maken, maar in mijn omgeving zie ik het wel. Het kabinet trekt 2 miljard euro uit om te voorkomen dat armoede toeneemt. Maar wat zien wij Zeeuwen daarvan terug in onze winkelmand? Ik had gehoopt dat ze bijvoorbeeld op gezond voedsel, groente en fruit, dat ze het btw-tarief wat zouden terug laten zakken naar het niveau zoals we dat in het verleden hadden, van 9% terug naar 6%. Daar help je ook mensen in armoede mee. Bovendien vindt BBB het jammer dat er geen geld wordt uitgetrokken voor mensen die nu al in armoede leven. In de miljoenennota staat ook dat Vlaanderen opdraait voor het grootste deel van de extra kosten voor de nieuwe sluis in Terneuzen. De bouw kost 95 miljoen euro meer doordat het vertraging heeft opgelopen. Vlaanderen betaalt sowieso het meest. Vlaanderen profiteert ook het meest van de nieuwe zeesluis waar grotere schepen doorheen kunnen richting Gent. Gisteravond is een 24-jarige man neergestoken in Vlissingen. Dat gebeurde in een woning aan de Bloemenlaan, maar het slachtoffer werd door de politie aangetroffen in een andere wijk in Bossenburg.
Een 50-jarige vrouw is aangehouden. De politie vermoedt dat een conflict tussen de twee tot het steekincident leidde. De man moest naar het ziekenhuis, maar was aanspreekbaar. Gemeente Schouwen-Duiveland gaf vandaag met een veiligheidsmarkt op het Havenplein in Zierikzee een gezicht aan alle hulpdiensten die op het eiland actief zijn. Als je de gezichten kent en je hebt ze nodig, dat is de stap ook makkelijker te maken om aan te bellen, aan te kloppen. In het kader van de Week tegen ondermijning werd ook ingezoomd op het herkennen van deze vorm van criminaliteit. Want bij de bestrijding van bijvoorbeeld mensensmokkel of illegale drugslabs kan de politie alle hulp gebruiken. Op sommige plekken er komt geen handhaving, er komt geen politie. En daar hebben we juist die burger nodig om ons attent te maken van joh, we hebben dit en dit signaal ontvangen, we vertrouwen het niet. Op de 12-jarige Rohan kan de politie zeker rekenen. Hij weet nu precies hoe een hennepkwekerij en een ecstasy-lab ruiken. Die hennepkwekerij die rookt heel vies. En de ecstasy-lab dat rookt eigenlijk heel lekker naar anijs. De Zeeuwse derde divisieclubs zijn deze week op jacht naar een plek in het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. Hoek speelde gisteravond in en tegen Scheveningen, maar redde het niet. Dit seizoen dus geen wedstrijd tegen een profclub. Met het bekersucces van vorig seizoen nog vers in het geheugen reist Hoek af naar Scheveningen. De Zeeuws-Vlaamse ploeg was vorig jaar dicht bij een stunt tegen betaald voetbalclub Heerenveen. Het levert een memorabele ontmoeting op. Wat een goal van Steve Schoutwijk. Hij was ineens weg, kapt hem direct de tegenstander uit en schiet hem met rechts in de lange hoek. Binnenkant paal vloog die bal binnen. Een jaar later kan Hoek zich weer plaatsen voor het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. Wel moet er dan, net als vorig jaar, gewonnen worden van een club die een niveau hoger speelt. Knipping kan zich dan bij een 5-5 stand revancheren. En dat doet hij ook. Hoek plaatst zich ten koste van IJsselmeervogels voor het hoofdtoernooi van de KNVB-beker. Een van de helden van het vorige bekersprookje staat ook in Scheveningen weer onder de lat. Ik denk dat Scheveningen wel een andere tegenstander is dan IJsselmeervogels. Ik hoorde dat ze iets afwachtender zouden zijn. En IJsselmeervogels was toch wel vanaf minuut 1 de gas erop. We kunnen het niet zo goed inschatten welke wedstrijd dat het gaat worden. Maar we gaan gewoon 100% ons best doen en dan zien we wel waar we uitkomen. In de stromende regen wordt er om 8 uur afgetrapt in Scheveningen. Maar de start is desastreus voor Hoek. Al na 8 minuten komen de Zeeuws-Vlamingen op achterstand als verdediger Arthur Zutteman makkelijk wordt uitgespeeld in het eigen strafschopgebied. Inje van Balen zorgt met deze goal voor de 1-0 namens Scheveningen. Lang lijkt het erop dat dat ook de ruststand wordt, maar in de blessuretijd van de eerste helft komt Hoek verdiend op 1-1. Een lange bal belandt via het hoofd van een Scheveningen-speler bij Steve Schalkwijk en de spits van Hoek kopt dan raak. 1-1. Zo'n 60 Hoekfans zijn hun club achterna gereisd vanuit Zeeuws-Vlaanderen op een doordeweekse avond. Maar zij gaan hun ploeg niet met een goed resultaat huiswaarts zien keren. Na ruim een uur spelen scoort Scheveningen opnieuw en dit keer is het de winnende. Delano Gouda maakt hem, waardoor Hoek met 2-1 verliest en is uitgeschakeld in het toernooi om de KNVB-beker. Ja, dat is gewoon super frustrerend, want je had hier veel meer uit kunnen halen. En geloof me, als we gewoon normaal hadden gevoetbald, dan hadden wij, denk ik, vandaag hier gewonnen. Maar goed, ja, de eindscore is toch 2-1 en zij zijn door en wij niet. Ja, pure teleurstelling, omdat het gewoon een onnodige nederlaag is. Ik denk dat we 90 minuten het gevoel hadden dat we deze ploeg wel aankonden. En dan doet het dubbel pijn dat je uit de beker ligt. Zeker op dit moment van de bekercampagne, omdat het toch wel een mooie affiche zou kunnen volgen. We hoeven hier niet te verliezen en dat doet zoveel pijn. Vanavond probeert Kloetingen het hoofdtoernooi te bereiken. Die moet dan winnen van de Koninklijke HFC uit Haarlem. Kloetingen speelt thuis om 8 uur. Via de liveblog in onze app en op de website kun je de wedstrijd volgen. Als je niet gaat kijken in Kloetingen. De ochtend was grijs. Vanmiddag was er hier en daar een opklaring. Er stond veel wind, maar de temperatuur kwam best hoog uit op 22 graden. In de loop van vannacht gaat het regenen en dat stopt voorlopig niet. Het wordt morgen een natte dag. Pas in de avond wordt het iets droger. Ja, de herfst is begonnen. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.